Goedemorgen. Allemaal even je omkleden. Ja, een nieuwe shirt. Die is gewoon goed. Goed gekeurd. Ik ga eventjes mijn haar doen en mijn make-up. En dan ben ik zo weer bij jullie terug. Intussen ligt Sjoerd hier gewoon lekker te relaxen in de mand. Hé Sjoerd? Groot geluid. En daar is er een heel hard aan het rennen. Ik ga eventjes mijn gezicht doen en zo. Dan heb ik zometeen heel erg leuk nieuws. Ja, daar was ik weer. Mijn haar moet tussentijds nog even opdrogen. Oké, ik ga jullie iets vertellen. Vandaag gaat er iets heel erg leuks gebeuren. Ik krijg vandaag echt een huge ass pakket. Dat pakket is mega groot. Ik ga daarvan een foto op Instagram zetten en ik ben heel erg benieuwd naar de reacties. Als jullie dit kijken, dan heeft het niet zoveel zin meer. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie denken wat erin zit. Dat hou ik nog eventjes spannend nu. In deze video ga ik dat unboxen. En er komen 2 nieuwe dieren aan. En die hebben met dat hele grote pakket te maken. Nog meer dieren. Kijk, ik heb op een gegeven moment een limiet aan dingen. Ik had eigenlijk 2 opvangdieren. Die wou ik eigenlijk een goed huisje bieden. Dus ik had daarvoor dat grote pakket al besteld. En later bleek dat ze zwanger waren. En ik zit niet te wachten op allemaal jonge dieren. Hoe schattig en hoe cute of dat ook is. Want mij kennende kan ik daar geen afstand van doen. En als ik zo meteen 10 van die jonge beestjes heb, weet ik niet waar ik dat allemaal moet laten. Dus het moet allemaal wel haalbaar zijn. Het is ook voor jullie leuk, want zo heb ik wel video's met allerlei verschillende soorten dieren. Ik kan er allemaal hele leuke dingen van maken, kan jullie informatie geven en dat soort dingen. Ik vind het heel erg leuk, want het is gewoon mijn hobby. Net zoals dat iemand anders misschien 40 uur in de week aan topsport doet. Of die gaat 6 keer in de week trainen. Of die gaat 5 keer in de week oefenen in oefenruimte voor zijn band. Of whatever. Dit is wat ik doe. De hele dag. Daar ben ik de hele dag mee bezig met de dieren. Dat is mijn bezigheid en zoals ik wel eens eerder heb gezegd, vind ik dieren vaak leuker dan mensen. Want mensen zijn niet altijd eerlijk en lief en betrouwbaar en weet ik veel. En dieren, tenminste hier in huis is altijd harmonie en heel veel liefde. Daarbij komt naast dit dier, naast deze 2 dieren die ik ga halen, komt er nog wat anders. Dat hebben jullie misschien voorbij zien komen al op Facebook en op Instagram. Want rond Sint Maarten komt er een kitten. Dat heb ik gedaan vooral voor Sjoerd. Want Sjoerd die wil heel erg graag spelen. Nu niet, nou ligt hij te luieren. En Tobias die speelt heel af en toe, maar die heeft daar niet zoveel zin in. En ik merk gewoon dat Sjoerd dat gewoon mist. Dus en ik ben wel met hem bezig, met een lasertje en dat soort dingen. Maar ik kan hem niet de hele tijd vermaken. Niet op zo'n manier als de interactie die hij heeft met katten. Dus er komt een kitten aan en die gaat Maarten heten, dat in verband met Sint Maarten. Die komt ongeveer in de week voor Sint Maarten hier naartoe. En zo ziet hij eruit. Dat is echt een momentje. Dat later, dus daar worden ook nog filmpjes van gemaakt. En hoe ik dat dan allemaal doe met het bij elkaar brengen en dat soort dingen. Dat wordt echt super leuk, dat weet ik nu al. Ik heb er echt vertrouwen in. Maar daar gaat het nu niet over deze video, het is iets heel anders. Dus ik ga zo meteen een unboxing doen, die komt er zo aan, dan kunnen jullie even zien. Dat neem ik even apart op, dus, want er is nogal een klusje, er komt meteen een tutorial aan. En dan kun je dus zien hoe het allemaal moet. Voor de rest kan ik niks zeggen, want dan ga ik van alles verklappen. Hierbij de unboxing. En de rest van het verhaal wat erbij komt kijken. En daarna kom ik weer bij jullie terug. Nu eerst deze video. Veel kijkplezier. Ja, wat is dat? Het pakket is binnen. En hoe groot is dit pakket? Het is echt ongelooflijk. Het komt van de Sjoerdplus. En ik ga jullie meteen eventjes een trucje laten zien. Mensen die gaan altijd een schaar pakken en zo, maar dat is helemaal niet nodig. Ik ga even laten zien hoe dat heel makkelijk zonder schaar open kan. Misschien wisten jullie het al. Als je zo'n bandje omdraait, dan zit hier zo'n lipje. Daar kun je gewoon aan trekken. En dan gaat hij open. Ik draai hem om. Dan kun je hier het lipje loshalen. En dan kun je eraan trekken. Dat is handy, hè. Ik haal de stripjes even weg. Die vindt Sjoerd vast wel leuk om even mee te spelen.
dit is een hele grote kooi. De kooi is 1,60 meter lang. Het bestaat uit twee delen die je in elkaar moet klikken. Het is wel een bouwpakket, dus je moet het zelf allemaal nog in elkaar zien te zetten. Een etage met een ruimte voor de voerbak. En de voerbak, het trapje. Dan zit er een fles bij. Oh, kijk eens wat netjes. Er zitten zelfs twee flessen bij. Twee grote flessen. Een heel zakje vol met allemaal klemmetjes. Waar die mee dicht moet straks. Dit zijn twee hooiruifjes, zitten er ook bij. Dus het is eigenlijk helemaal compleet. Je hebt eigenlijk gewoon verder niks meer nodig behalve bodembedekking en een dier. Nou, dit zijn alle schotjes. Hier staan de instructies. En dan kun je zien hoe die gaat worden. Dus je kunt er zeg maar één kooi van maken met een schotje ertussen. Je kunt het schotje ook weghalen en dan heb je gewoon één lange kooi. Dus zo wordt die. Hier alle instructies, dus ik heb nog wat te puzzelen. Pak ik even het andere pakketje erbij, want er hoort nog wat bij. Het zit vol met plastic. Dat is wel handig om te bewaren als je zelf een keer wat moet versturen. Kijk, helemaal vol en wat zit erin. Een hooibal. Die kun je ophangen. Dus die moet er nog bij. Oké, ik ga beginnen met in elkaar zetten. Ik wil het wel even goed doen, dus laat ik even goed beginnen. Ik begin met A. Ik begin met die lange stukken. Met deze. Er zitten schuifhaakjes aan. Zie, dus die schuif je in het gaatje en dan schuif je hem op. Je moet er wel goed onder natuurlijk. Ja. Is het ingeschoven. Dan pak je de korte. Oké, ik kwam even aan het klungelen met dit, want dit moet je echt heel erg strak afschuiven, want anders past deze er niet in. Nou, dit tussenstuk hebben we niet nodig, want ik ga de bak verlengen met dit stuk. Wat is daar dan voor nodig? Eerst de twee zijkantjes eraan. Ook weer hetzelfde systeem. Nou, deze die moet dus zo. Die komt zo en dan valt dit zo hier weer in dit deel. Zoals jullie van mij weten, mogen mijn dieren nooit te klein zijn. Ik heb hier achter placemats gedaan voor rommel wat erachter van kan vallen. Nou, nog deze hierop. Ja, gelukt. Zo, dan moeten de tralies erop. Deze even opengemaakt. Gooi ik even allemaal hierin. Ik ga best even alles sorteren. Ja, als die ligt klaar, dan moet ik even de grote tralies pakken. Die moet ik even uitpakken. Deze heb ik nu nodig. Ik moet namelijk dit omhoog doen en dan moet ik hier een hoekje aanmaken. Ja. Hier moet het hoekje aan. Ik heb hem namelijk op de kop. Dus deze die moet er zo meteen weer af. Ik draai hem even uit. Die komt namelijk hier op, zo. Maar die kant hier, die moet open. Die moet hier aan. Die schuiven we hier in. Kijk. Ja. Oh. Oh ja. Hier zitten de tralies tussen.
Nou, het dingetje van die bak even vouwen. Tralies. Dat is deze. Die moet ik nu vouwen. Even laten zien. Dit flapje dan hierop. En als je zeg maar een scheidingswandje wil doen, dan heb je hier een tralie, dat is deze. Die kun je dan hier nog tussen maken, dan is dit afgesloten, zeg maar. En hier zit dan zo'n schuifje op, die doe je dan over, die draai je dan over de tralie. Ja, en die zit aan de achterkant. Die zit aan de achterkant ook, dus ik moet hem eventjes iets van de muur halen. Zie, dat zit dan zo geklemd. Dan heb ik hier vier witte delen. Deze, dat is de scheidingswand, die heb ik niet nodig. Deze is iets hoger dan die twee. Dus ik denk dat deze, dat dit een zijkant is en dat deze zometeen als deur dienen. Als ik even kijk hoe groot deze is. Ja, dan is dat net zo groot. Dus die moet aan deze kant gemaakt worden. Ja, dan heb ik hier een hoekje. Gevoelsmatig denk ik dan dat dat hoekje daar nog achterin moet. Dus dit zit allemaal zo. Nou, mocht je nou dus zeg maar een nestje willen maken nog, dan kan de, deze kun je dan hier bovenin schuiven. En dan kun je dat dichtmaken. Snap je? Maar die hebben we dus niet nodig. Dus die gaat aan de kant. Dan denk ik dat dit de deuren zijn die dan hier voor moeten komen. Dat zie ik straks. Dit heb ik gedaan. De bak heb ik erop gezet. Zie, dat hoekje heb ik erachter gemaakt. Die kliksysteem heb ik gedaan. Ja, dan zijn we zo ver op de zijkant. Daar zit nog zo'n hoekje. Die moet eventjes op de puntjes komen. Deze twee hoekjes. En dan zijn we bij het punt aangekomen dat de deuren eraan kunnen. Die moeten dan hier aan. Even opletten dat hij dan binnen die vakjes komt. Zo. 1, 2. Nou, als je dan dus de kooi straks open doet, dan kun je dus gewoon of deze even open doen. Of allebei even open doen. Zo kun je de boel overmakkelijk schoonmaken. Twee overal bij. Ik neem aan dat hier ook weer hoekjes aan moeten. Ja, deze hoekjes. Als het goed is, heb je er nog vier over. Dat klopt. Zo. Kijk eens hoe net. Nou, zo is die dan geworden. Dan heb ik er nog wat hooidruifjes bij. Alleen die gebruik ik niet, want daar ligt alle hooi gewoon alsnog op de grond. Dat is niet zo handig. Ik heb wel twee flessen daar aan liggen. Die ga ik straks nog bevestigen. Hartstikke mooie grote flessen. Dan zijn jullie natuurlijk nog steeds benieuwd wat erin komt. Ik ook. Heel makkelijk systeem. Flesjes zijn niet al te stevig, maar oké. Nice. Dan hebben ze dus gewoon een ruimte van 1,60 meter. Zo, de hooibal heb ik hierop gehangen. Deze klemmen. Daarvan moeten er twee aan de zijkant en één bij elke deur. Dus die bevestig je tussen die twee speldjes in. Het gaat zo niet. Oh. Het is nou niet echt dat je zegt dat gaat hartstikke goed. Volgens mij zijn die klemmen niet helemaal goed. Nou jongens, ik moet dit eventjes nog openmaken of zo. Het gaat zo niet. Het zit een beetje te strak. Allemaal. Het zit allemaal zo strak op elkaar geperst. Kijk, daar past gewoon geen tralie tussen. Ik doe het even hier tussen en dan even een paar keer zo bewegen. En dan hopen dat hij het wel doet. Kijk, zo doet hij het wel.
Zie. Het is allemaal een beetje stroef, dus dat moet je even iets soepeler maken. Als je plastic een beetje buigt, wordt het zacht. En dan werkt het wel. Kijk, voilà. Dat was dus de bedoeling van die klemmen. En zo ga ik die andere ook even doen. Nou. En ik ga even kijken of ik hier even in het midden iets neer kan zetten voor de versteviging. Want dit is een beetje slapjes. Dus als die hier zeg maar ondersteund kan worden zo, dan is het dak ook stevig. Dat krijg je natuurlijk omdat hij groter is. Ik vind het helemaal mooi. Zo, ik had nog een ijzerstripje. Die heb ik hier tussen gezet. Die klemt hier boven tussen. En dan hier met de tie-rip vastgezet, zodat de kooi stabiel bovenin is. Ik heb even allemaal tie-rips aan de wat zwakkere delen gemaakt, zodat die stevig staat. En zo kan het dak in ieder geval niet inzakken, want als er een kat op wil, dan moet het wel houden. Ik ga die tie-ripjes even afknippen en dan ga ik even kijken of ik een hangmatje kan maken. Ik heb even in de kasten gezocht en ik heb nog een mooi kleedje. Daar ga ik een hangmatje van maken. Het wordt nogal een lange video, dus ik doe het in 3 delen, want ik zit nu al aan 30 minuten. Ik ben aan het editen geweest en het is heel veel werk. En ik wil heel erg graag goed uitleggen hoe het hok in elkaar steekt, de inrichting ervan. Dan ga ik naar de fokker toe, die fokker die vertelt nog het een en ander. En zo ben ik met van allerlei dingen bezig om te vertellen. En dat is een beetje jammer als ik dat in 1 video doe, dan zit ik aan 40 minuten. Nou, daar kijkt niemand naar. Ik maak er 3 delen van. En dan vrijdag komt er nog een korte video tussendoor met de uitslag van de prijswinnaar. Die doe ik even apart erbij. En dan sluit ik deel 1 af voor nu. En dan zie ik jullie graag bij deel 2 van deze video. Tot vrijdag!